Goro yenwai Dajo nanae Midasho goro yenwai Dajo nanae Anana kemenitie dondrubuzu kuminitie a kemenitie gronta pupu pipri ankara buzu kuminitie Fukribia sonu matabi bagoro mindi vabe kuminitie Tade adem bifo tata basi balai basha yenga basha pia De deu kumbalua matadei Anontonu anonflang Dajo nanae Ajami dajo goro yenwa Dajo nanae Ajami dajo goro yenwa Dajo nanae Tade inatina febi bada wankara kuminintie We troki manja usukuro mikro vya baji mponu manafu bigitrika Tade inasi kai kemeniti ado brofodani mitwa Mayo yote tema mambakro bijani Dajo nanae Ajami dajo goro yenwa Dajo nanae Dajo goro Dajo nanae Tade ukopizonu kopija goro mindi fabe kuminintie Dajo nanae Zafona bromanu zafona brotando Tade ufanuva mainu hampe lali Dajo nanae Ajami dajo nanae Sidemi dajo goro yenwa Dajo nanae Dajo goro yenwa Kedwampong Kedwampe Mani Zavo tutwabo manye Zavo tutwabo manye tutwabo manye Zavo tutwabo manye Zavo tutwabo manye Kamaluwa wisapo Kamaluwa sabe Kamaluwa En dat teulu kwa yuru en uyera chunba da usabitak na yuru fu majausu. En dis na een programma fu Stichting Kunya Akata en ti debaka undebaka nanga a programma majausu. Mina Ernie Wolf en mi deja so nanga desma fu Akata.
Het programma is dit te beluisteren tapu SRS, tapu 96.3 FM of een 96.3 de toets www.surijones.com/SRS. If you no find drape daar, je gaat op www.radiosrs.com. En gides masang las a programma dis, een mooi programma voeding, sa de arki ala satra brekte euro. Filas een mooi programma file, je go bakat op www.getyours-it.nl. Dat je vindt a herhaling voor het programma dis baka. En vorige week kubeta kenkba. If you op een vraag, if you op sananga sayes dong, you want make contact na uno, you can do dat tapu e-mailadres akatakondre@gmail.com. Dat je deponeer alasan sang e dangrayu of sang iwan sabi, je deponeer let drape junu tapu e-mail. En wasan sang de in de left no de na a Facebook. If you go to Facebook, dan je nak gewoon akatakondre, dan je zie alle de mooie picture voor den boy. Je ziet alle informatie over akatakondre. En mi mag taki uit informatie sa unkisi voor een beheerder voor een Facebook pagina. Dat no de op dit moment op Facebook abi 977 vrienden, Facebook vrienden. En dan zie ik verder nog staan, nog 23 voor de 1000. Dat want taki. A 1000ste persoon sa melden en schrijf aan tapu Facebook. En doe een vriendschapsverzoek. Als maar dat die etjes to DVD gratis voor akatakondre. En dat is heel wat. Want alles maar je tak DVD voor akata da. Alles maar greedy op een DVD. Ja, SD ook toe da wan mooi sanipsa, wan DVD ook toe mek voor dati. Dus dat nou valk mooi tori, maar mi denk dat dadelijk we go change erop in. San gebeur SD erop in akatakondre. Ja, dus dit is na je eigen programma met jou zo'n debaka. En da lek fa ungwenti da abi desma voor akatakondre ja zo in a studio. En in a hoofdrol abi baka basi Ramon Maknak. A stichter voor stichting Kunya Akatakondre. Basi Ramon. Of asi mandua gini, of asi mandua yere. Mi yo gomba be community ne fu basi nana ke jaman ke jampo mi kete keti mi kete keti isi sawa banta ta kwa nyanko ba bibi fo kamli kiti danga ne fu basi kangwisi isi chubu tafle betie hanka mi tanka di mana ina fa braduma mana ni siba be community ujitani na bobotani na yenwa. En we zien morgen wantra gast voor uno. Even gast die kan stellen schrijf voor. Me baro di alasma abara watra lokaal in zijn mina Jeff Oosburg. Zoals mijn kamer meneer Jeff, kami Jeffrey. Mi rona voor ondersteun akata kunya akata. Even we talk about Afrika, samen before. Dan santi me ondersteun as stichting kunya akata. Samen chaka fesi na wan stories af te maken na fio. Je beton we taki disharmonie, ja. In alle delen bij elkaar in burja. Maar en wolf ik mag je een exempel. Oké, maar hori ana mistak ana ja mistak ana meneer Oosberg faya futaki. Matanga no de eventjes na Gioni eten. Dus dadelijk we kon tapapi story want ator dat nou boon tof story nou boon geweldig story. En mensen ook te eten takana u abi standaard in a studio one Mandingo warrior. If you looking biji powak bada eigenlijk min aftak moro sumanema oji odi ook toe. Oh blau beba obla aba watra
I tap go sana go plasi. Ala se bigi wam chiwang. Mi mati kwakers. Mi mati bawa. Me bawa bla. Daw sabig ba sumanya mata baro bla mano Karen mana alas masabitak na mendingo spali. Ja, dawe kom baka tapu a order. Basi Ramon. Fa wikipsa. Nou, ons sabik ba fa adedrape. Het is heel druk. Soms mek je stap me dondersrefus, maar soms je vergiet die buiten je wani om je vergiet is maar. Omdat die aan een normaal, is voor zich of de meeste winterkampen dit aki. Eens in een blauwe mandje is maar of dat die. Ons ref sabitaki is een drukte van eenmaal 24 uur. En dat heeft het bewijs te Euroko georganiseerd. Na wansani. Te je hoor vast in wan boombribi. Te je edusani, je probeert dusani a juiste fasi ondanks hier en daar menselijke fouten ode. Dat je hoor stand en je zien alle de jaren als een grokon tot wan auto wan vanzelfsprekend sani dat die eenmaal 24 uur sma de drape e kong fu jepi en peumang wegi a jepi. A wichi ben druk. En wan de hoogtepunt bijvoorbeeld naar SD. Pe me ben tegen den dat je luku ogwa Afrika. Maar langzaam dat me op a patu meki weshitaki. So men sani fu bigis madik mot Afrika u abden sabi nanga koni dat ete. Want tu sanif den san dat tip sa in het verleden vosting. Wan prestu na binnenland abide niveau dati. En volgens mij taki bijvoorbeeld taki vosten dat bepsa so bepsa alasande ete mana faye go om nanga apis voor you bigis ma waarde. Fayu bescherm, respecteer nanga chara ma waka. Da akrachte denangai. En SD, ano kandidat ko ga Afrika da ogodape, dan demande dat op een bepaald niveau dat kunnen we niet eens daaraan even unuman konasking. En SD mi bewijzing, nanga nef gado nanga den bijiwan taki. Dezelfde power u abete en like fa fosten be yere pate disi sala sot wonder. Da is do shi waf den wonder die mina normaal die de meeste smada pesif a reactie taki luku akrachti de en Euroko. En dat kan alleen, let wel, mino heilig, me mek fout toe, mina ook wan schwakkeling like alatralibisma, me mek fout in a menselijk libi. En like van me beji die trasma, so me hoop dat trasma, beji toe jim dat me kis pardon pe me mek fout. Maar, nang a discipline dat die mino mek fout. En abowees ben dape SD. Den sa denki of tak kan dit ak no amano sabe of amano de next morgen het bewijs was gisteren. Maar dat mij liep je unu kan de fu tijden luisteren. Ja, want SD mi follow gewoon pistori, mi be de drape ook toe en mi follow gewoon pistori en mi be luko if mi kan betrap Basi Ramon tak a apwa in of ander toverstok in ano. Want torip sa drape SD pe bonfurus ma en best don luko. En ja, if je volgt zijn gebeur is dit dat ano libisma wan best don luku ook toe, maar jij bent de loon toe en tap a juiste moment de jij dat kon luka patu ano futaken zo. En sami wan tegen de luisteraars tak is de ube de drapen akata kondre en wan isri patu bori en a isri patu bori sondro fayane ondro en abe abwan zeker temperatuur. Misre vira patu en ja. Maar kan de Basi Ramon kan die aptien uitleg voor apistor dat die. Nou, pesifu bribi insayedu en den taki sondro bribi next na de. En ano altijd jum demonster sa yu kananga say no ma net wat ik al zei, so mes mai tak sama sabi. En gezien atedoro fugwe, dan de volgelingen, de smas aan de crossbeef, met machine sa de ap te maken en met welke discipline ze zeker rekening moeten houden. Want zoals je bigi of je hei, in hoor ik dat if je vader hebi of je vader tranga. Dus, voor tjaden kong, asan na China bribi, dus voor den kan bouw a discipline dat die nanga zekerheid dat dem shitaki luku nanga zoang niveau op te maken. Dis na waarde, dis na mampe uwe sreka en o afrori kene nanga bepaalde sani. En te walibis machi tak luku na true episadia, das ma e potentie ref moro en disciplinair, es my potentie ref moro
nou in die doel. Dus is deel bewijs dat je loko odu poti, nate nanga faya, nate helemaal, nate nanga watra, sorry, nata odu, en apatu anganen tapu, en zonder van sango, ukardeng, uternen lek fa aifiti, na kumantisei, en op een bepaald moment dan, alles maar sta kapatu begin borrel, faya, en ik puru smoko, alles aan. Maar het is allemaal opgenomen. Dus deze schrijf je dat je sabi. Maar a DVD die ook de wel te koop. Ik denk trouwens ik ben naar SRS ja. En ook de pistool die zo pot tutapu Sanfu Akata. Dat die naar Facebook, dat dens maar kan volgen schrijf je. Daarmee uno want dat we de beste zijn of dat we toveren. Maar zou een toon wel taki. Adif onbigis maar de te weten over wa bigi wang. Wa leri dan u aba patu u aba maxing unetaken uit suggestie unetaken omdat u teken na trouwang ook mota in en u hoop dat we met trouwan die abif den bidis matu waardoor je moxie kon konta op een bepaald niveau mi hoor dif mi bidis ma en abowijs is de ubeshi smaben dapef buskondre nga bidjobia tu sam den barkong ante van obe club de inobo shi dat tu peden koning en den shitak na trutrusan de jaso. Oké. Ja, dus dat nou een pis mooi sansa o mek mee is de. Wa aanvullende etappe. Aanvullende sande, misap taki den taki yoda briba da yoda bribangini. Volgens mij taka temshinem bribi, want je hebt de ongelooflijk Thomas asam fast op het on die de bar watra. Die misenengwe na menigte. Nou, getrokken gezegd heb je aan de nomanderingen. Maar, mi hoop dat alleen zijn voor 3 augustus. We worden puur overatorie voor Ghana. Zijde we go drapen. Alleen, titel, komt dat titel letterlijk. De titel is Link Afrika en Fiofio. Hoe en waarom. Dat is 3 augustus in Lalaroek. Dat is maar jaren bekendmaken dadelijk etetu. Dan dape. Efa de nodig dan, men zou hem chimoksalis wobor, baka sondro faya. Mek dens, dat dan attractie jenes maar zou de drapen, mek dens je zou ansani. Ja, en dat hem noma mek, men noma pot udus refi, dan mek ulukushi. Oké. Dat we abrago eventjes naar Trabrada sabe. A deskundige voor ja, sabe. Want let wel, Akata heeft alles in huis. Ja, dat we gaan naar Brada Jeffrey. San eigenlijk Brada Jeffrey Edo aan het tapgebied voor cultuur. Eigenlijk want we zijn het niet doen aan uit de doek ook bij Itakasani Black History. Zijn dat eigenlijk? Zijn dat precies? Meneer Wolf moet beginnen naar een trapisie. Apisarekari passie. Faya doeken na afiri voor bestudeer. Alle zijn sa wakana yufesi. Voor deze man sa wakana yufesi. Voor Afrika. Je guascoro. Je kies bijbelles. Maar je ziet nou een blakke man naar bijbel. Je herkende als zodanig. Dan ben je zoeken een blakke man. Dan moet je zoeken in de psychologie. Ik lees een boek voor Jung, Sigmund Freud. Ik kom bakken in de Kabbalah. Lees om eens aan. Ik kom bakken in de bijbel. Maar ik vind een blakke man. Dat nou dan ik zoeken aan trapressie. Dus weekend dan ben ik met betak mezelf in een bibliotheek. Dan kom ik van een blakke man in Egypte. Dacht hey, de man zie met big story. Dus denk piramide, het waren geen West-Aziaten. Kan blakke man. Dus ik kom morgen farm toch dus maar voor Nubia. Den zogenaamde Kandake. Ja, in Engels tomen de maar een link voor masma Candace. Maar feitelijk is het afgeleid van Kandake, Queen Mother. Het is een Nubische naam voor Queen Mother. Dat misschien om mensen aan het doen. Maar bij mij dressie. Dus maar een systeem voor wiskunde, architectuur. Dus ik begin om me zoeken, om me vinden, om me nieuwsgierig. Alleen populair item, ik begin bestuderen zijn. Ik begin ook zo maar amang zerekari Shaka, samen doen. Amasa a stichten voor Zulu Nation. Bakal me bigeluku tracé, suma bedelen den black Muslim, de Almorofiden.
De man sang Betiri, Noord-Afrika, West-Afrika, Spanje, Portugal, Middellandse Zeegebied, een pissie voor Frankrijk. Alles dat zijn man doet, de hoge cultuur van de man, de architectuur van de man, zijn man Chacoin, Europa. Ja, dus op je voorbeeld, Sopo, naar Afrikaans, en in Europa. Onderkleding, hoe groot zij was alle day, Afrikaans, en in Europa. Systeem voor airconditioning in je osso, met stromend water, Afrikaans, en in Europa. Dus dan moet je no, bepaalde zijn in de scoren, maar zijn in zoeken, de of niet. Zijn moet ik zo even, die tijd met ik me halte. Zijn moet ik eigenlijk, ze hebben te maken met een excursie voor Akata, voor Guagana en de Santi. Ze moet ik eigenlijk, we taki voor Fiofio, we taki voor Bruya, we taki voor desharmonie. Maar als ik leg uit wat er vast, dan moet je wat er vast komen. Meneer Wolf, moet je een bijvoorbeeld, if you grandpa 10 generaties geleden ben zeer abrada voor mijn grandpa, dan wordt dat in mijn beren aan je beren wat mijn probleem, want je kwaliteit. Ja, zonder meer. Ja? Dan wordt dat if heb je een voor mijn grandpa, zijn serie, betrokken naar een familie voor naar Siliba, dan is zeker heb je dokje onder water. Heb je horen onder water, telek aan een segment dat lossen Giliba. Des mafie, no ba agrenator dat die botek kura katap me. Als het dan heen en weer 10 generaties lang. Ja. Met die day in bepaalde kondre, moet je een simpel voorbeeld. Congo, de mataki na moro, diri pis real estate na grondtapu. Ja. Eigenlijk heel Afrika, maar mo tak bijzonder voor Congo. Ja, bon president d'après Mankara, maar een jong boy, Laurent Kabila, is president van Congo. Maar tegelijkertijd, ama ano basi van herkondre, want Congo lai militia. Dus maar een probleem aan de refi. Na zijn sting, die trouwens, Portugisi, bij Congo, pajontus, magjontus, money, tak lukun op sa, gote kontu trangan ningre. De mansa de beteki, Chagua Holland, Chagua Europa, Chagua Amerika, de kolonie. De familie den nuba grenatori. Tena difti de barge de trouw dat na unu jide man passi fu kwa wi. Asane tang wan probleem. En zolang in een fase voor verzoening, voor pura desharmonie, wan kondre nooit meer ontwikkelen. Ja? Moet je een voorbeeld, dan moet ik even mijn halte even. Als aan voor harmonie en verzoening vallen belangrijk zijn. Meneer Wolf, dus ik dat je bekend naar een fenomeen Eerste en Tweede Wereldoorlog, de Europese oorlogen. Denju bij de Duitsers. Ja. Desman die tek Denju, moet uit de Osso. Pot de iemand wacht voor een trein. Tjari een concentratiekamp bij de Duitsers. Lek a Jews refi. Je betekent wan kondre. Alla toe bij de Jew. Alla toe bij de Duitsers. Awan bij elkaar is Jew. Atrouw bij elkaar is Europeaan. Maar alla toe bij de Europeaan en alla toe bij de Duitsers. Ja. Ja. Maar ten nu, alle jaren, je hebt een herdenking, een holocaust herdenking. Herdenking van de Shoah. Samen als een deso, dat de man herdenkt. De man bij de Europeaan en in het bijzonder de man bij de Duitsers. Ja, om door één deur te kunnen gaan, moet je werken aan oplossingen. En in disharmonie vind je nooit en te nemen een oplossing. Ons doen aan ons refi. Dat lukt nou. Sopsa. Maar voor lossing op. Ja. Meneer Wolf, die kon zeggen, if true, once maar voor you, bedoel ons aan die dief me. Ja. Dus zeker misschien ook pikken me. Tak Amanda, Jeff, met no god Pamande, no god Crossbay. Het is puur om mij te beschermen. Ja. Ik moet takken, kon ik niet refassie. Dat wordt takken, de heeft me etapassie voor gevaar. Maar met takken kon ik een beetje western, pseudo-wetenschappelijk. Dan moet ik lukken meneer Wolf. Vast van je tang, je ai, je nosso. Hij heeft u meegekregen van uw voorvaders en uw voormoeders. U bent namelijk geschapen naar het evenbeeld van uw voorvaders en uw voormoeders. Ja? Dat geldt ook voor mij. Ja? Informatie zijn in je genen, in je chromosomen, in je mitochondriën. Ja? Ano, vast van
meisje you know so, je kleur, naar de santi. Maar ook toe, alles aan wat kan na fesie, alles aan samsang is massa voor jou, samsang aan ding. De in een database, in je broer, in je genen. Dat moest beschermen je tegen gevaar. Want bepaald dat in maar je moet spreken je tak, hey, watch out. Ja? En zolang aan mina you, if true mina you bapang kwam kwali, of des maf voor mina you bapang probleem. Zolang aan mina you nos domine wolf, voor dong voor losse probleem op. Maar je nooit mas doen in een platform dat je een ontwikkeling voor Afrikaanse namen. Het gaat niet werken. We beton schrijven. We laten ons schrijven, maar we chiro schrijven onder. Ja, en dat is samen een chakafesi voorlopig. Oké, nou herpes en tori na diepgang. Ik zie Basiraman ook weer knikken. Wat aanvullende voor Basiraman. Me abi. Nee, sa meneer Ausberg Chakonja Fesi, dan me herkennen baka, vooral a pispe ahal antaki, kan de umiti, dat nooit die doen wansani, je gedrag je keurig dat pepe umit samen, maar mino mag je, of you no mag me, wansan ne koti. Weet ik, de kies chino tekas mama, latras mama gas mama ino mag. De asan dat me tijdens die me grokong, dat hem met bepaalde smadi de van betekenis Jimmy, 18, 19, 21 se ko op Medina sani, dat me charen kon fu komitanga pa, atenat apa de strak eteina atori. Dat me chawalis wan bepaald mango drape, wan man van goede afkomst, een man deba osotu, dan alla pas familie doen me dat appai ontwijk, maar eerst heel netjes wotaki, maar mi sabapa na enkwekimi, dan amane agri. Dan asan dat kon sar mi te wampisi, dan mi gona mandam tentak, maar pa, maar fa je doe zo, je pot mi, je mek mi fier wan fasi. Da fostrom shi inapis dat dama kis ati bronje me. Temi taki, maar you sabi dat if na man dat ben keer mi in mi vorig libi. Dan begrijp as trekking fu. Precies sang meneer Osberg gelegd ja uit. Asang kan de bem sanafesi tussen Bijiwang of kan de juist in een vorige incarnatiesysteem sang bem sa asan dat no bem puru. Daarom je China unutaki te imroko jiwan kabra of imroko jiwa wintin pur fio. Want dens ma ben dusananga den seref na fesi het zijn van kwalijke uitspraken tot daden die niet door de beugel konden. Je kan pot den daden dat kon na fesi in zonle. Waardoor, if je voor de obstakel dat je no man sereka winti, je no man meka asma fir harmo ni baka ineng, je no man chawang kring kon jasma, ama uitalik wan soort belemmering. Dus, a pisi dat en veel de verschillende fasie, verschillende dipi aman dong in die bepaalde sanifu nengre kulturu. If you know gatafra, a oorlog kan bigi fa wani, maar if you know gatafra, oorlog dat no tapu. Kanu netap oorlog, kanu ek basani. E vernietig sani, e cha faya cha morohat, kanu nanga go netap oorlog na takmakandra. Potsan ko in een harmonische sfeer, gile speki baka, praat san uit dat e chari teriko ini jugu-jugu. Oké, en dat toch, met gogos doen denk je morgen van meneer Oosburg, Basiraman. Want if je luku op historie die sa halan hen, dat if een tak dat bijvoorbeeld fio meki, dat meestal la fio dem mindri kan de toesmalek van unugwente ala de fasi. Maar als aan die se amai besla wanneer ik kan tak wanneer beschaving naar gemeenschappen. Fa atori dis eigenlijk een ja, if hem lukken na abigi dati, dan fa hem go eigenlijk daarmee om. Wanda asan ano dona tusma no mosa apuan kwali en per kan de so an fio ontstaan, maar asan die se ai adewan her bigi saning. Volgens meneer Sango wetenschappelijk neemt tapu of agop chimoro ini wat geschiedenis en zo betreft, dan nou brade de manja. Mek mi tak disi, Theo go in over een heergemeenschap dat een stap zou ondernemen, bijvoorbeeld richting Afrika.
Nou, ano ching boitori. Maar im sap say go do. Daarom me poti a titel voor een lezing voor 3 augustus aanstaande taki. Alleen tussen Afrika en Afiofio. Dus sampe sameki ook kan tak over Fiofio drapen. Sang ote je tak na Fiofio. En ote na den sani, den symptomen door doen ze voor. Ik kan pot de onder apisi Fiofio. Dus dan im heb genoeg kennis daarover. In alle den vorm voor Fiofio. Voor kan go tot a handeling dat overtaki. Jo poer, jo meke ongedaan. Want zijn handelingen die gepleegd zijn toen. Na de man dat die go, de geestelijke brok nou. Den taki te yere watra. E bari na wan presi. Wan stone drape no so wa udu. Watra ne bar so so. Te shi wan matai fong. E van ogru wiri. Na tontoye fong of a lazy. Maar hem sap tu tak te matai fong. Na grong e firi. Na grong e firi. Me denki meneer Osberg kan go no en tapa pis disi. Over sam. A pis voor Afrika. In principe, basiramo tak een fale kring. Kan ik geven een voorbeeld. We gaan tenano in Afrika. Bepaalde konderen in Afrika, bepaalde konderen voor Europa, Amerika, in Afrika, voor de grondstoffen. En samen met de occasie voor tenano, vind kans voor de grondstoffen. Omdat deze masalina konderen Afrikaan, nu maar vinden aan de schrijf. Gi Europa en Amerika en toen ze moeilijk zijn voor chabruya in Afrika. Voor chabruya bijvoorbeeld van Betakikba in Congo. Waarom chinsani direct als een epori. Met trama even occasie voor het Texadewani. Feitelijk alle initiatief met gedegen voorbereid. Ja, en leveren een bijdrage naar een harmonie zoals komt in Afrika. En in Afrika wang. Maar met een voorbeeld jaren, maar ook toe in de Afrikaan diaspora. Zo schreef je in Amsterdam. Alles pe bakapiking voor Afrikaanse Syride. Zo schreef je in Paramaribo. Ja. In Para. Alles pe bakapiking voor Afrikaande. Alle initiatief de welkom. Met gedegen en goed voorbereid. Inom dus aan zomaar. Je moet weten waar je aan begint en waar je mee bezig bent. In stong denk ik, zijn de consequenties, zijn mijn doel, zijn mijn bereik. Dat is nou belangrijk, zijn we op zijn café. Oké. En is de mikis wan pis papiera pe fu basiraman pe iscrivan tusani over a verzoeningsritueel. En ik kan go change wat papistor dat hij. Voor zijn schrijven? Wel eigenlijk, schrijven eigenlijk vrij eenvoudig, duidelijk. En even mijn schrijven bakken, dan moet schrijven naar een morenvoer wetenschappelijke achtergrond. Dus morenvoer verwijzing naar bepaalde onderzoeken en rapporten. Maar mijn schrijven maar feitelijk naar een bedoeling voor leg alles maar uit, groot en klein. Ja, academisch opgeleid en minder academisch opgeleid. Sana a doelstelling, sana a hoe, wat en waarom. Ja, voor zijn a defanodu. Ja, en de voorbeeld, ik ga voorbeeld ba, sam ik a defanodu. A defanodu voor true, bika, wil ik baka piking voor Afrikaans hier. Zo denk als je dat kijkt, onoma vinden ons schrijven, onoma verstou schrijven. A fiofio, a bruya, a desharmonie zou de nou minder. A jersey, nou aan zijn, lekker on fire dat we minder. We proberen voor doen, maar het is toch eindstand als een nakpanya, als een burja. Ja, zolang je een pura afjofio in een pura desharmonie, in een man bereikt niks. Dat betekent eigenlijk afvieren aan zijn schrijven zijn voor zo'n mat, zijn de van nodig, zijn een doelstelling en voor zo'n mat dat lukken. Er is met takkie zijn voor slavenhandel en slavernij. Na toesani. Ja, je bent handelaar. Ja, ba wan sai horas mena katibu. Natusani. Adesso taki im gimitje su premisia meneer Wolf, gim 30 seconden. Maar ja, ja. Uit. Ja, ja, ik kan doen zeggen. Ja. Doe nou. Je hebt een begin nasi in Afrika de karen akan. Akan abi subgroepen, want de na Assanti. Akonu vreemd voor volk dat de karen Assanti hene.
Ja, dus de eerste stichter voor de man bij de Osei Tutu. De man die, alvast voor de man groot komt biggie. Want abe om chin volk, om chin nasi. De man bij kot grong, de man toe kan gaan go to. Maar voor kota grong, voor prani, jabis ma van odu. De alle tenten de man bij feti om een pis grong, dat de man bij krijgsgevangenen. Waar ik 2.000 krijgsgevangenen, 3 jaar ik 5.000 krijgsgevangenen. Op een gegeven moment heb ik 10.000 krijgsgevangenen. Want pisi voor de krijgsgevangenen, man. En temita krijgsgevangenen, en nu als er even lekker afsysteem voor abet man, dan kan wij roko is geen teleki van dede. Je werd aanhorige, want sommige krijgsgevangenen konden zelfs trouwen in de lijn van een chief. Ja? Je kon je vrijkopen, je kon zelfs een stuk grond krijgen. Maar op een gegeven moment, de man heeft toen zich voor de krijgsgevangenen. Ze hebben ook Gotu, ze hebben Kot Udu, ze hebben Prani. Dat is zo'n ding. Aan mij zijn Kotaki, amang, asante henesen, doesusma, gona, wakonu voor Benin, want zogenaamde Oba, dat naam titel. En zoals aan de, dus het heb jaren in Afrika. Maar op een gegeven moment, de Portugese Doro, Europeaan Doro, de man dacht, hey, je hebt een probleem met jong. Plus ook giwam chisani, even igin desmandisi. Dat zodoende amambe giresma, zeer desma, feitelijk. Want amambe kies ons aanving, zo is amambe kiesi gong, dan gaan de gong dat amambe gebruikt voor breiding de rijk uit, de natie uit. Want a gong bij de geweldig sani. Zo'n ten amambe gide man wing, wit soppie. Ja? Maar Afrikanen baba denken dat je een mentaliteit aan die van wit man naast refi. A wit man beser des magodoro ngomoro fara in de koloniën. Ja, de kotaki Noord-Amerika, USA, zo elkaar USA tegenwoordig. Maar zoals refi, Corso, Senang, Frans-Guyana, Karkong. Dus man nu draai Komoro. Ja. En bewust of onbewust, als aan tegen bij zeer desma, ja, op basis van voor een sansa de man begwend doekba, maar zijn het jouw een probleem in Afrika. Die kan desma nu draai Komoro. Met je tira de als aan een soort fio voor desma zijn in diaspora, na desma zijn in Afrika, zo schrijf je desma zijn in Afrika onderling. Ja. Dus dat nou een pissie zijn bij ons chakafesi about a begin voor a slavernij naar een gewoonte zijn bij de keba in Afrika. Dan zijn ze met elkaar lijf-eigenen, aanhorigen. Zijn bij Roko Giden Konu voor Prani, voor Sukugotu. Dat ben je ons aan de man bij Gwen Dukba. Maar nou een verschil naar als aan de kari transatlantic slave trade. Ja, bakarati daar zijn te kwam versnelling. Because trasma in Afrika, ja, zijn gewoon een money making business. En agoni, bij de onbelangrijk zijn agong, bij een machtig. Atrama op een pijl en boog, ja, op een gong, zomaar winnie. Dus de man bij zeer blakka man, kiede Europeaan, en de man bij kisan van gong, bloedkrara. Voorzien, misschien heeft hij binnen wolf, of op biggest ma, bij lopen bloedkrara. Het komt daar vandaan. Want de kust van Ghana had geen bloedkoraal. Het was voor de kust van Lissabon, van Portugal. Werd meegenomen door Portugezen en verkocht aan de chiefs in Ghana. Zo zijn onze mensen aan bloedkoraal gekomen. Ja? Dus, we kan leggen op je aan ook te uitvoeren aan Wetsopi. Caribisch gebied, Senang, Jademan bij Meksopi. Asopi bij Ghana baka. Na Asopi dat de man bij Pai desma. Voor Baisma. Gong na Asopi. Oké. En sansang moest bagatelliseren, dan val ik belangrijk zijn. Dus we hebben ook een aandeeltje in dat ding. Ja, like van Europeaan, een systeem. Alleen het verschil is, a blakkaman, a Santihene, a Oba, de man op a biggie boot op een man kan like 3 barkjes maar one hit. Ze hadden vissersboten. En met vissersboten vervoerden ze soms 50, 60 mensen naar een ander koninkrijk. Van oké, minimaal Lukofi, Gorokodape. Ja, maar nou een verschil naar een transatlantic slave trade.
Oké, maar alla de toridis, alla de belangrijk toridis, ja. Want nou een piece historie, na san gebeur in het verleden en na vast van bepaalde sans door in elkaar. Soort voordeel of soort basis dis kan gimi, like van minono de mina culturu maar mi apwan culturu gedachte, mi walibi na a culturu fasi soort sani of soort voordeel aan de voetaken zo, a piece geschiedenis of de soort piece geschiedenis die kan chakon Jimmy. Meneer Wolf, dat is belangrijk eigenlijk in Alibi. Zo'n ding, je shisa niet op. De mataki right in your face. Maar zo'n ding, je shisa niet, maar je sapt je. Zo lazy, kan je zeggen, het doe je, maar in de sapt het doe je. Met kennis, de mataki kennis is macht. Kennis is een sleutel om te achterhalen wat er in het verleden is gebeurd. De geschiedenis is eigenlijk een kompas voor je toekomst. Na geschiedenis, if je sabi samsana aan je kan bepaalde situatie en lukken ze je van nodig voor gomorro vara. Ja? If me want motor voor je SRS, me want go akota ki kwata. If me ben links, me no door in kwata. Sam ik me ben rechts, omdat me op positie pe me de nono de. En me sape kwata de. If me no sap me geschiedenis, me no sape me go. Me no sape me doro. Im sabi geschiedenis. Im sabi de sansa wakana fesi. Samek sani delek van den 13e na day. Ja? Sameki wetman vindt passie in Afrika voor kon doen bepaalde sani. Bikan ana ala wetman bego dipi in Afrika busi. De man be do sak na man sambe go na busi go tek blaka man. Maar bepaalde wetman no be prefer go na busi. De man make deal, set deal. Ja, dus er zijn mensen geweest die hand- en spandiensten hebben verleend. Hand- en spanwerk. Die diensten hebben verleend aan slavenhandelaren op het strand. En die hebben weer doorverkocht aan mensen, aan kapiteins van schepen. Dus het is een heel proces. Ja, voor Poerwaans maar uit Congo Bussi. Ja, soms moesten die mensen 4 weken lang lopen voordat ze op het strand kwamen. Ja, voor Poerwaans maar uit bijvoorbeeld van Fotosankar, Sarikar Jos, midden van Nigeria. Voor ze door een Calabar, als strandperman bij Serisma, is 4 weken wandelen. Ja, dus er is een groep geweest die verantwoordelijk is geweest voor het deporteren van die mensen vanuit het binnenland, ja, naar het strand. Het is belangrijk om dat soort dingen te weten, waardoor je ook kan weten met wie je straks moet gaan praten als het gaat om verzoening. Je moet weten wie wat heeft gedaan, zodat je kan praten over verzoening. Anders ga je praten in het luchtledige. Ja, dus dat hij. En like van mij stel een brada Jeff afra voor een soort voordeel als een echakon die like me die like een winterbeleider. Fa basiramane chapistor dat hij want in a cultuur score sa basiraman beji wa pistentero dan basiraman be bouw a peaceful black history ook to kon in a peace school en dat sana a denkwijze voor basiraman tapa pistor disi a black history en sa akancha konji unulek een wintisma in Srananja zo. Kijk, volgens ja verschillende maar zijn Dana Black History en zijn Larry in apis dati. Maar alles maar manchara voeling tussen a winti sinds wezen nanga a Black History charen kona punt pe ay komitwang. Want fa wetak jada unetak panya wetak kawang. Je shitaki a pistaki fu brada Jeff e konfaron tapa pistaki fu a winti baka. En komt teken vanuit dat oogpunt disi. Want de voordeel de ondisi die de na winti abinen tapu, nafu, den taki te yu mat bar bij bron, dem na disi difi for sigo, igo jepen. Maar den taki tu, mi lopuro kanga den taki antanga den filosofische taki dati, den bigis ma kweki mita, en dan kon shigoron tapu. Mi nok bashe, maar mi kon shi wan pisfeng, dan de oma belop taki te
bakrap chileri scrivi, dat de go scriva a cantoro, nanga de empresa dati. Ma tenengere chileri scrivi, dan meester go scriva oso sking, nanga de so tuan dati, mekwa lausan. Dat wan taki, we aben teno in mentaliteit, de xapi apisan dat doe, dus a desharmonisatie, voor uno gebruik u kennis, voor je poesrefi. Dan a verschil sang komt sa, taki we tang har nang ausrefi nang abroko sref terwijl, te uben sud de anukawang, of de ede uben sud kawang, dan uben de moro faralik saude. Saya kis ina apis disi, me loblek san bung ala huko uit, dan jukanenge lermi, kapa semsan disi, jukran nenge lermi taki, wang meti dabusi, den karen ba fumba, jukanengre, den basi, den biji basi nasani, den lermi takwa meti dabusi, den temi wa meti am taki, te de mai tak sainem, aksi taki mafad, fa adanga meti dat pa den karen, taki en karen ba fumba. Nou, die ba fumba heeft een bepaalde mentaliteits, gedragspatroon ving. Da pa de lermi dan ay sormi taki lukusang aidu. De mekwa olo inwa olo detang. Maar tedega ini de nego seyang asay, de nego kratap trawang, de waka wabaka trawang. Ma den nemeka olanga barika neftek ala. Tedoga ini. Des de tawaka hertelon tu matewan pis da dogwena olo. Dan a foswan digo, wan trawai den baka dan awandi dena eerste wan baka fu agomoro farenya ma eerste wan sandape da trawandi den baka enyandati a trawai enyandati telek wantang kande e vanaf de olo dat toevallig bij abwan seigang da kande wan of tusak moto dik moto eta sandati for de rest da den nyanden srefte denk bafta wantang of tutang dengo vermenigvuldig baka nes awan sanep sabaka a meti dat denkar ba fumba. Maar tejuka nenge tijd taki taleki ba fumba, dat want taki na in ya sabi kiyo, ino sabi bigisma ina les pekijis refina abji trawang, in Euroko an nation building, in bouw samen san op, je broko, de krabbe mentaliteit. En dat mishi, dat nog de voordeel die te igo pur asanis doka werkwe, maar dat nog de san say nyamu no do char asanis konatapu, dem shitaki apispentak de mansang, dens mansang, ego skrifa osostinto, dan do charen kong, pe nengrele kusref go fetusrefi. Internet. Tra internet, ko gebruiken trasani, ko gebruiken sutu chausref katapu. Internet den begin fight. Nakabum abung, teino begrijp wansani, yum actie. Teino sap wansani, yum actie. Teino versta wansani, yum actie. Te actie, dan je kies uitleg, dan kan de ikanko verstaming. If je naba edef hoor apis leri dati, dan no ma yepi. Want dan we bouw libisma. Alas magado jene enfasi. Maar u apwang krabbe mentaliteit. En dat na waf den pisisang a handel dat libju a fio. No pis fio. Na dat a libi in u gene. En u gees die dena sking. Dat geest de door besmet. De aba inborst dat die broka trawang saka. Haal a trawang neer, nodeloos. Terwijl in a hersanu de open, pe no verstaan of pe you denk taksang bas Ernie of bas Ramon of bas Def of bas Pali Edu, die ne klop, kong of karu de soru taki bradamu atakang olek blakamale kusrefi. We doen udanga zoals aan bezig, maar u let op dat ik moet wel niet jokken voor de goede niet nagesproken. Je hebt honderden mensen die Nederland, Jaso, Amerikaan, Alasei, die wel alvast dat denken die ondersteunen. Maar juist den sambin denk ik dat je mis une wakapsa door wandoro, maar na wang doel u abi. Dat den dat je aba ba fumba mentaliteit. De Euroko nanga apis dati de chagwanga baka. Dus asanis eleri tusani, elershi meki shisref in wan spikri. Eleri, if you abu atitapa juiste presi, dan means je den wan fout, dan auleri tak nomim herstel. En if in
if you abi ati apa express any idena bun say dat yoshi tak no dis mim horso doro. Dus dat mi bon pot ko even na fesita po apis aksi di aksi. Okay, ona mi beshi ona brada Jeff be skrif on tu sani di basira mo beta ki dat wanta kana Jeff be wanta kwansan etefa pistol si. Wel feitelijk mi samo taki nou aanvulling as atap de sansang basira mo chaka feso even. Feitelijk denk bepaalde cultuurpatronen sa wie blakama apnonen ding senang. Ano den cultuurpatronen sa wie begwenti in Afrika. Precies. Ja? In bereken wat jou dus aan café zeggen, want toen soundbite. Ja? Tienerzwangerschappen. Uno besabasant in Afrika. Wat tegen is ik ano bende. Bika tenano me moet alvast hoe fening. Me suku dik maar minima fening. Minima fening een verslag in de afgelopen 500 jaar voor tienerzwangerschappen in Afrika. Kan daar bende. Maar niet belangrijk genoeg om te noteren en niet vaak genoeg om te noteren. Dus anobe comfort zo vaarlijk voeren. En samen met anobe comfort, omdat in feite alla uma beveel masra, ja. Je familie, ja. Like mambo je familie, des mijn suku, je omu ego takanga on trasma, on tra familie. Daar lukken we een boy mina zo, mina even zo. Adame of een meisje familie. Ja, dus mij is het kroeg toe. Zijn het takken, want eigenlijk ano Adame nanga aher o trouwang. Dat toe familie kwawang. Ja, natuurlijk kona krabita sani be sabito. Dus mij pot sani je megi 50 kou, megi 20 krabita, 1000 manjabong, 1000 bakbabong. Ja toch? Want dus mam zet libi, je kan niet met blote handen beginnen. Dat was ook het geval, hè. Dan ben ik dus maar bij kanga kona en santi. Want als libim zeti, in de kaset libi na andere kiri. Ja, dus je krijgt een chap, je krijgt dit, dat, je krijgt een aantal spullen. Ja, zo alibi bij zeti. En jullie manengere, im loof op een anufunaki i uma. Want dan dat je beledig je familie. Want je familie, sap 1, ze hebben je goed opgevoed. 2, je zoekt een boe umagiyu. Dus if you prefer op een ander wat ik omu nou lauw man. Je oma nou lauw uma. Want de no besabi tak a uma fi sa de gusuku giyu. Bele wan lauw vrouw of ano be bori of ano be ludisi no be dulati. Ja? Dus nou een belediging giyu familie plus nou een belediging in de tras familie als gewoon familie voor jou. Want de staat de kwekje wan boe uma. Ja? Dus je haalt het niet in je hoofd voor op een anu. Ten eerste je omu bogi een afgemeten pakslag. Dan maar tamang bang en dan maar liever in de trasma. Is er weer een afgemeten pakslag. Dus je had het niet in je hoofd. Wat ook niet voorkwam. Er is niet eens een woord in oude Afrikaanse talen dat gelijk is aan de term gevangenis. Meneer Wolf, wist u dat? Er is geen woord in oude Afrikaanse talen dat lijkt op het woord gevangenis. Ja? Meneer Wolf, even verplaats u naar Ghana. 200-300 jaar geleden. Ja? Ik loop langs uw kipperen en ik neem een kip van u. Minyameng. Meneer Spalik kismi, amachami, damas kibige morodif mi amachami goa denkel. Ja? In feite komt erop neer dat ik de man was rotomie, want daarmee heb ik uw schade niet vergoed. Er is wel zoiets als morele plicht, obligation. Dat want taki, als ik gevangenis word, dan moet ik 6 maanden tot een jaar lang uw kippen bewaken. Voor no one meti, nyayu fouru. Dus pe, ik ben last fouru kuraki awari, nanga bubu, tigri, benyami meti, benyani fouru fi, kurak fevi fouru ala wiki. Dan mi elukutaki, ben zorg dat ine last wan fouru. Dat mi roki you 6 simon, dan la voor je laf want. En zei je tegen met meneer Jeff, ik doe een boeroko gimme. Je hebt je morele plicht vervuld, want ik heb nu 3000 kippen. Pembe berekent dat ik me door kan het 1000 kippen, heb ik nu 3000. Is een morele plicht. Obligation. Je gaat iemand niet bestraffen. Nee, want daarmee helpen die persoon niet. Dan ik te doen ook niet. Daarmee tapin Santa Boma. Te Ecuadoro ben je een meester-inbreker. Je moet opvallig bakken. Dat is een verschil. Dus zo intelligent was die Afrikaan. Ja? Zo intelligent waren onze voorouders. Ja?
Oké, natuurlijk een diwan herpistori ja zo no de en ik denk dat kan de sma san arki besa wan actie wan sani. Dan heeft u nu de gelegenheid om te bellen. Samuel mi wan actie desma te de bel is dat un horen schrijven na a onderwerp sa untja. Uno contact dat iedereen zo wan sani of ishi zo wan sani ni oso abe over een onderwerp tide. En mijn accidents maar voor hoorde naar onderwerp dat hij. Ja? Ik denk dat we een eerste beller hebben. SRS, goeiedag. Die is weg. Dus ja, we gaan door eventjes. En voor kon ook to even tap en asan voor op Facebook, zo net met takwansani. En dan ik kies direct een bericht ja zo voor een Facebook houder voor nu. Zo net met betaken tak we zitten op 977 vrienden. En de 1000ste persoon die zich als vriend aanmeldt, die krijgt 2 DVD's gratis. Wel meer het nou een storm no dit op Facebook. Dus voor alle DVD's is de Papa Tebori. Ja, dus ja. Onderdeel van zijn. Blijft u aanmelden als vriend op Facebook. SRS, goeiedag. Hallo. Hallo. Volgens mij lukt het eventjes niet met die telefoon. Oké, nee, maar dat we gaan door. Ik kan halwan even aan. Ja. Zo. En u bent een recept trade, hè? Voor een shootwatra. Dat je zei, na want ja, dus eigenlijk een recept na een recept. Maar uno herhalen tide, maar someone accidents maar dat de ujiwan sani goed luisteren, tekboom, want Johnson, mijn telefoon is overbelast of tap den sani zo'n bel apart voor actiebaka. Nou, een geef zou je doen van hieruit. Me want tijden wel dat als je het water voor de winter, dat meestal den soort water dat je gebruikt te jari etapu. Dan was gewoon to krinsking. Ja toch? Maar ik kan gebruiken effectief vooral een wisseling voor een jari. Dat nego was bromchi water. Ja. Vier je wasi kring voor Uruguay New Yari. Na uno mina sa fatras mai doing, maar dan New Yari im sapta voor yorum mante yo wiki voor yorum mante yo da water te 6 uur thing. Effectief vol de man akpabe pod.com. Dus dat na au viri wang. En tidemi abi wel faye kaseri te ego om gootsani. Na faye kaseri te ego om selfersani. Dus mi denk later dadelijk. Ja, mi denk dat basira man kan deponer dat die ja, mi denk de vraag maar fasan ben de zo on mi denk ko afnodig meneer Jeff Baga dat trawichi dat we beantwoord den vragen. Want dat we go in a sfeer voor lezing toe. Ja toch? Ja. Dan mek den sma tek pen na papiera. Oké, want dan Michitaka ala de lijn voor ja, zo de roodkleur dan maar voor taken zo even no de en want probleem de eventjes naar een telefoon ja zo want me probeer niet op maar en dan me denk dat we krijgen zo meteen hulp daarbij dus dan in de tussentijd dat Basiramon kan die a toegeeft voor Wikidis ja a toegeeft voor Wikidis like voor brada Ernie Taking Taiwan kaser goat sani. Let wel, goat sani, i ab goat sani, daarna trop even skin sani, even no soma van ons own cultuur, dan je ab den trasan van nodu samokardia so. Maar den san samokardia, je mas den fini, dus liever, je mas de helemaal, is ab sana montiri toch? Je kan mas den wa montiri. Ja. No so, je kan... chin facial. Ja, le kwam chin mata, wam chin soort mata sa de mai sani. In fond den fini. Dat je moksenanga, dus je tek ster anijs, je tek teki kanere, stok kaneel, je teki
ster anes at ikikaneri nanga smeri wiri. Alas masap sa smeri wiri to. Dan dat je moksika wang te ego goat sani. Dan ik kan pot of soms mane go nanga Florida water as my pot Pompeia. Soms mane ganga Pompeia dan pot Florida water of atrawa elektroop. Ja? Dan ik kan wash you goat sani. En a beste effect thing ono be dwens ufau ukweti nange. Ik kan wase even pore fina bateng. Is niks aan de hand. Ik kan libe een paar uurtjes, maar ono be libeng. To potentiële dat we poren tamara manten. To was mooi alles aan fris. En wat er zij ontstaan, die pota a parfum erbij. Die pota Florida wat er was aan. Die weer zo aan sani. Dat je kan type tjenseni anu dat je loopt die baka ed, die baka neki, fesi enzovoorts. Tapi ede en zo. Nogo kanti maar ik kan lobbing. Dan dat na te ego goat sani. Dus nogmaals te ego goat sani. Ster anes. Teki kaneri. Nangasmeri wiri. I don't content op de. Nee, maar if you not go to them. Dat wat de was aan. Misap to if go to the no de so mooi. Dan Silver. Want trap belangrijk zijn na apis dati. Theo doing. Het beste doe in wan grasi, wan jong grasi of wan komchi. Te kaser vooral goat sani. Je doet in wan grasi of wan komchi. Want die go you. Vooral skin sani. Doe in wan grasi, wan jong grasi. Gewoon wan eenvoudig, goedkoop, doorzichtig glas. Nieuw of een kommetje. Een kommetje kan de ding wit wan. Te go zilver. Dan zilver eigenlijk morofuru. Obia e gebruiken nanga pawinti hier en daar. Maar tena wan pawinti gebruiken obia dan ego azelfde fasi. Inomu poti Florida water nanga Pompeia. Den soortu winti dati Afrika winti nego nangeng. Furus ma mishe meka afaskel dat kanti Florida water ap you silver san meestal ay black en toe. En if you skin no one is reserve fire weer ay blaka. Maar ay nyameng en anobunjeng. Tego den san dat silver san na mor voor objay abeng aan puku kanta si kumanti, tap kromanti, gedeelte voor pawinti, want pawinti dat go to. Dan im abi sangrafu, im abi adru, anesi wiri, ook nanga atonka dat je masen fini. Ja? De sangrafu, tonka, adru, anesi wiri. Meer herhaal. Sangrafu, tonka, adru, anesi wiri. De poti chunso watra. In boom chunso watra, on descende si meestal e ji watra tu, a sangrafu, anesi wiri. Dan, a watram de heel weinig, asan nom ko watra, dan a silver san kan gona ini. Ik kan poten wa mooi chinyong krabasi. In nomus pot parfum jeng, omdat de winti di sneeuw roko na ngapis dati. Inaf pot pemba jentu, want ego oma kaseri fing. En de weer die sina speciaal weer zei tja kouru na nga shwiti. Alla den sansanja is, het riek wel heerlijk. Het zijn heerlijk riekende kruiden of toestanden die op een waarde geestelijk voel. A gudu di a moment dati, of a sirat. Untaki in Krioro tongo gudu, maar a sirat dati. Dus na go-to ay verschil na silver faye kasering. En sansaye kaseri sopo nomus goning. Burudu nom goning. En if je kaseri, asma de kaseri nom den in een periode if nou omasma of agofasing. Want na daarom je kaseri betekent reinigen. Je verheffing kontapapispe a je mango omnanging. Kaseri betekent reinigen. Dus den san dat nom de if je ate bron toe, ibe mek trobi, you nom garden san disi, inom garden sotu wiri disi, san sang muscha shwiti kong. Wiri of den sansa you make drapa kaseri o tek a energie dati. En dan so dat je kies to ini, you say were na des toestand dat je kies in you libi. So as you ate bro inego fast guru wiri. En wat sansa je moest doen. Dus dat me bewan chako even die de luisteraar. Me hoop u teken boom en if u mancher wansani me beju bel erni.
Ik denk dat ik een story van telefoon los op nu. Dus oké, maar toen ze voor jaren no demoro ook doen. Dus ik denk dat kan ook aan te snelle telefoontjes. Ja. Ik denk dat ik op weer rood gloeien ja zo no de. SRS goeiedag. Ja, goeiedag. Zegt u het maar. Niet terug toen zien, of dat gaan zien zo. Abonso. Hallo. Ja, abonso. Ik kan. Nou, zo maar het aquí. Je tak wan bigi man. Oh, begin maar. Ja. Oké, anders dan een vraag. Sana onderwerp. Wanneer op een radio laat die. Hoe ben je zo over a black history na a verzoening voor een via na de soort van dat die. Maar if you nou arke dan mine verder dat kan die. Nou maar stel die vraag. Nee, dus me gusta aquí. Nina inzicht, nina autoriteit. Oké, maar dan gaan we daar wel iemand anders de gelegenheid geven. Oké, Arie. Oké. SRS goeiedag. Ja, goedendag, dat mevrouw. Ik ben ook mijn naam genoemd. Hallo? Ja, ik luister niet altijd naar dit programma. Hallo? Ja, zegt u. Hoort u me? Ja, ik luister niet altijd naar dit programma. Maar vandaag toevallig heb ik mijn radio gezet op dit programma. En wat ik dan hoor, zijn echt dingen die echt waar zijn. Omdat ik een boekje heb in der minnesglikken. Het gaat over sprekende deksels uit Cabinda, Angola. Heb ik dat boek. En ik heb het gelezen. En het is zuiver waarover u het had. Ja, dus daarvoor gaan we toch, mevrouw. We gaan geen mensen hier in de studio vragen en die eigenlijk niets weten van waarover ze het hebben. Dus het moet kloppen. want als u dat boek, heeft u dat boek al gelezen in de manuscripten? Sprekende deksels uit Cabinda, Angola. Nee, dat boek heb ik nog niet gelezen, maar ik ben. Het is van Rijksmuseum. Het is van Rijksmuseum voor volkskunde in Leiden. Ik heb het van Holland meegenomen. Oh, maar als je ziet dat je ook een man het is een mooi boek, je moet het zelf zien. Ik kan u niet vertellen zo via de radio. Echt. En ik heb ook een Swahili sprekende talen hier, van wij die uit Afrika komen. Dus welk land wij komen, waar we vandaan komen. Ja? Dus als ik weer een keertje bel, dan hoort u meer. Oké, ik denk dat meneer Oosburg een aantekeningetje heeft gemaakt van hetgeen heeft gezegd. Dus ja? U moet even meeluisteren hoor. Ik maak een korte opmerking aangaande Swahili. Swahili is geen echte taal. Swahili is een handelstaal. Is een handelstaal, ja, dat gaat niet. Het oosten van Afrika. Als u geïnteresseerd bent in Swahili, dan moet u zich richten op de echte Swahili van Kikongo. Oké. Nee, maar ik richt me niet in, omdat ik het toevallig heb gehoord, hè. Ja. Want ik heb dat boek wel. Ja. Maar in de manuscripten, het is zuiver waarover we het hebben. Waarover u het had, hè. Het is zuiver. Het is een sprekende deksel uit Cabinda. Dus uit Cabinda, Angola. Ik ga het gelijk opzoeken. Ja, het is van het Rijksmuseum van Leiden. Oké. Volkenkunde. Weet u wat Angola betekent? Angola is een stad, toch? Is een land. Tegenwoordig Angola. Ze spreken daar Portugees en natuurlijk ook lokale talen. Maar Angola is de titel van een koning. Oké. En Angola heeft een hele mooie geschiedenis. Want er staat die sprekende deksel uit Cabinda, Angola. U belt vanuit Suriname? Of ja, vanuit hier. Ik ben in Suriname. Dan bent u bekend natuurlijk met de Luang, want Luang komen uit Angola. Dus de Samaka, de Paranengere, dat is van Angola. Ik moet ook ervaren. Ja, nee, maar dan moet u bekend zijn met de Luang. Want Luang is een plaats in Angola. En daar komen die mensen ook vandaan, hè. Mensen kwamen uit Angola. Ja. Portugees sprekend gebied. Ja. Ja. En uit het noorden van, iets daarboven, iets meer uit het noorden, heb je dus Congo. Daar spraken ze Frans, dat was een Franse kolonie. Ja.
Ja, dat staat ook hier, ja. Maar ze mooie Maar geschiedenis staat van dat Angola. we van Suriname uit Angola komen eigenlijk? Nou, ik weet het niet. Nou, mensen gingen vanuit Angola richting Ghana, want daar was een groot depot. Dat je dus een aantal slavenforten en slavendepots, zoals Elmina is er één. Ja. Ik moet dus zeggen, van de 43 voor de kust van Ghana in Nigeria waren er 36 alleen al voor de kust van Ghana. En op het Ghanese vasteland. Ja. Dus mensen, maar ik heb hier, ik heb hier ook een hoofdman die op een luipaardenveld zit. Met een ivoor rondom heen. Ja. Dus ik weet niet, ik moet dat boek opzoeken en dan kan u beter lezen. Dank u wel. Ik ga het zeker en daar minder schrikken. Ik ben er vrij snel achter. Okay. En volgende keer dan ga ik er een opmerking over maken, dan kunt u mee luisteren. Oké, zal ik doen. Bedankt voor de telefoontje. Maar dan moet u wel uw naam doorgeven volgende keer. Harry, dat het is te vervelend, ja? Dank u. Tot ziens. SRS, goeiedag. Uw radio is een beetje te luid. Ja, dat is helemaal gezakt. Ja, oké, zegt u het maar. Oké, nou, atanta basarama de patina 100. We hebben een poekelinga, blakkelinga en zo. En ik ben zo Florida water zet ik ervoor. Op de gegeven moment gewoon akoti. Gewoon volgens mij akoti. Ik weet zelf niet wat er gaande was. Akoti klim. Dat wil ik zeggen. Bedankt voor uw telefoontje. Oké. Hey. SRS Goeiedag. Met jou zo? Goeiedag, ik ben toch niet in de uitzending? Je bent in de uitzending, ja. Oh nee. Maar toch even die vraag. Hebben jullie nog kaarten voor die show van vanavond? Dat zou ik niet weten, dan moet hij ietsje later bellen. Oké, bedankt. SRS, goeiedag. Goeiedag. Mevrouw had het over een boek. Kunt u de titel van dat boek doorgeven? Ja. Nou, de hoofdtitel iets van In der Minne en de ondertitel is Sprekende Deksels. En het speelt zich af in Cabenda, is een plaats in Angola. Sprekende Deksels. Dus als u op de website gaat van het Rijksmuseum, dan kunt u waarschijnlijk ook die titel achterhalen via de website van het Rijksmuseum. Oké, doen we. Dank u wel. Ja, dank u. Oké, wat ik wel laatste telefoontje. Laatste telefoontje. SRS, goeiedag. Goeiedag. In mijn naam kennen jullie wel. Maar wat ik hier hoor, wat ik geleerd heb, ik hoop dat alle Surinamers dit meenemen. En ik ben blij dat meneer Ramon dit doet. Papa Ramon, Abidji, wat zijn we de sabi? Look at die Abidji man egi over a familie. Niet maar een familie, maar een trouwen doen, trouwen in de vorm. Dus een zo'n verhaal. Nu, omdat ik zie precies als we niet het voor. En in die familie, even kan die maar gelegenheid, die familie, hoe draga ben je? Maar als een draga, kieran draga, let u naar zo'n broodje. Maar iemand van familie, a brada, a goes nestelen. Dat zou we oververstaan. Dat iemand van familie, dat a brada goes nestelen. Ik denk hier, hè. Dan, de niet deze zo'n precies naar wat banja. Dat de lukken de service. En niet op de service. En van de lukken de service dan. Aki brood. Numa agua brada uzakalite. Dada yere da wakamene kwa pake. Da brada taki. Saya wati yang yu bende wati. Tapuna kombe wati. Tapuna brechi wati. Ne brada de bigi. Adi gona ina kampurensu ina dobon kakari. Da aspecti na eu bijvoorbeeld naar René. Het trabalha na Castilha, na Yulachu, na Nigeria.
Ramon niet verstaan van mijn takkie. Dus als een Jimmy denkt dat ja, wat ze daar zeggen is waar en leerrijk. Ugadoro. Dat Anna. Ja. Tanyi fi ana fa telefoontje ma ana. Ote ko ina studio baka. Oké. Ana mi denk tak ana dat bij de laatste telefoontje even wel Luca Euro. Ana Wa san def takete Basi Ramon? Ja, maar dit maar aantak met ding hoor a datum voor a lezing omdat die tak voor fio maar dat pe mi ogota pa uben jiwang lezing fio schrijven maar ogota san sau uno denki fio want fio den fasifan soms ma no a wan denki schrijven do go chinso in a dipi omdat no a pisif Ghana en nader to dan steeds we ta informeren maar en zo waarom het toch belangrijk is en sana troeven. Wat opmerken wat mek wel dat die mekuno priang au bigis masani en uno meku sen den sansang bau unu kong meku desau detide mekuno tik den potapwa weeshal om persoonlijk belangen do kon podele kwan soort leggen voor wintra belang. Ja toch? Want bijvoorbeeld fio nooit meer ben adres wan trafasi dan door te amofo ben puru den bro puru amofo dinya sota pepre ben tak du di e contact no du dan mi no kan denk mi en dat tamara wan tablet o kon deres fio en no as man no kompoten jim le kwan so genaamde kwal fio na sang ayeye tek mei dat na atori en fio no wan trasani en ano unu wang sabeng alla trafolk abeng en sabeng en tralere gisabeng sei de tide kompot wan tra wan 5 de wilja auto voor usani. Voersan voor waterba mek uhor asan zuiver. En disna asani mek mi bigisma leer mi toe. If je no staan vastig in wansani, you no bereik noti. Zolang asan boe je staan vastig yo making. En daarom den taki, den sang eser den schreef sa mentaliteit de ser den schreef door financieel, door eigen belang, eigen belangrijk, de na fesitonsi bigi. Dan in een horizon. Daarom den taki, te patu gogo, etek fayaite da patun tape jompo. Te sha gogo fa patu, ay tek hete. Amanek mota faya, da patu tapu e jompo. En a de jompo den smasai wake af e konshwaki in den stellingen. Yung bribi sumanayu, sumai bigisma, da yo sap sumanayu. Daarmee me wan valstang. Oké, en we wat beetje zou wenk batak en ogo over. Dus een wampje opmerkingen man. Wampje chatwa en een brada Oosburg deka. Ik kan me verstaan Basi Ramon. Ik denk me verstaan volledig samen met Jakafesi. Ja. Vaak genoeg desma et ik bepaalde opleidingen, academische opleidingen. Ja. Dan dient men andere meesters. Ja. En het is belangrijk voor besef dat je te doen een bepaalde studie, dat in een bagatelliseer sani en te schrijven bepaalde boeken, in sapsij pot in den boeken. Want vaak genoeg, moet je voor westerse psychologie, is iets dat zichzelf in stand houdt. Elke week komt er een nieuwe westerse psychologische theorie uit. Het is een industrie die zichzelf bestaansrecht verschaft. Zo had je vaak genoeg naar academische mek. Maar gisan bepaalde ding, ala wie kan ik zo'n nieuw ding, maar san apwa ouro nen keba en asa aben koning asabe keba. Adres fen usabe keba. Alexa Bijbel taki en ieder die iets hier aan toe zal toevoegen of wegnemen, die zij het vervloek. Tot in eeuwigheid. Oké, mi denk dat kan nangalat un dorona kabafu apis programma di si Majausu fu Stichting Kunya Akata. Mi wa herinner des ma fu een e-mailadres dat na gewoon akatakondre@gmail.com. Efi lasa programma di si de go arki bakata www.getyours-it.nl. If iwan bereik Basi Ramon de bel gewoon op aan nummer 85 95 166. Weet je maar lezen? 85 95 166. Of je gaat naar Petrus Cairoweg, nummer 90, dat naar Republiek Passie. Laatste sans aan jou geven door het over een Facebookpagina.
net met je zo'n bericht bakatak een 1000ste vriendschapsverzoek een bende en een ja ubetaki 1000ste persoon. Ik is toezijde en bij deze mikantak dat een zekere Nathalie Baldewijn atron 1000ste vriend voor een akata op Facebook en we versterren een historie dat hij en minus precies bij mevrouw Nathalie Baldewijn dat later ook is via voor Facebook een houder, een beheerder. Dus een ja bij deze dat we versterren mevrouw Nathalie Baldewijn. Voor de rest miwanji alasma sa arki wa odi desma in Srananja so abrawatra alas heeft grondtapu. Dus bij de je eigen programma Majau so if kan de vragen de ete dat trouwens dat we hier denken. Di mi gona sitanu ne mi shiwa makrabu. Ne mi bari o glasa na pichi mi okunu. Mi bari mi afondo na taki ofondo. Boy te kia bani sido ne me kiuta kia beitori. Mi kamina di pinguro me prani. Mune te ari.